Le nuage, la vague, le sable, the walk, the golf, hot huis, le coquillage, the walk, la mouette, het gebouw, ik, moi. En 1962, après 15 siècles d'existence fluctuante, la frontière linguistique est pour la première fois officiellement figée. À cette époque, je ne suis pas encore née. Je dois flotter quelque part dans les limbes, légère, enivrée d'être encore immatérielle, sans patrie, sans famille et sans appartenance linguistique. Il n'y a qu'à Bruxelles qu'on trouve une maternité rue des Cendres. C'est là que je nais, dans la Belgique de papa. Il y a 6 ans, nous avons perdu le Congo, mais Baudouin, notre bon roi, veille sur le pays. Dans quelques années, on me lira les 12 contes merveilleux écrits par notre souveraine Fabiola. Je commence à découvrir le monde dans les bras de ma mère, qui, tout en me nourrissant, me transmet ma langue maternelle. Iko, Muzuri, Caribou, Iko Muzuri. Iko Muzuri. Oh, en fait, que tu Ouais. tu connais plein de choses en Kingwana. Ben, Dio, Minasikia Muzuri. Et en flamand, que tu peux me dire? Je dois parler flamand maintenant. Tant faut que je boive un petit coup. Ma mère n'a jamais été douée en irlandais. Moi non plus. Il faut dire que sa mère était française et que son père, André Takels, me félicitait quand j'avais des mauvais points dans cette langue. Quand on allait en vacances sur la côte, il exigeait d'aller en France, juste après la frontière, afin, disait-il, de ne pas donner son argent aux Flamands. Un jour, j'ai pris conscience que ma carte de la Belgique était comme ceci. Pourtant, je porte un nom flamand. Mon arrière-grand-père, Octave Dirks, né à Anvers, parlait lui parfaitement le néerlandais. Mais il n'a transmis la langue ni à son fils, Karl, ni à son petit-fils, Paul Dirks, mon père. Sur sa tombe, les lettres sont déjà presque effacées. On se rend compte que beaucoup de francophones ont la tendance à vivre dans un monde uniquement francophone qui les empêche de regarder ailleurs. Et ailleurs, c'est par exemple chez leurs voisins, pas seulement au nord en Flandre, mais parfois leurs voisins parliers qui parlent le néerlandais. Et on pense que, en tout cas, le problème que beaucoup de francophones ont envers le néerlandais remonte à assez loin dans l'histoire et dans des rapports de force qu'il y a entre les deux langues. Qu'est-ce que je dois faire alors avec cet héritage-là? Alors moi, le conseil que je donnerais à tout francophone qui souhaite apprendre le néerlandais, c'est de chercher à avoir un maximum de contact avec cette langue. Alors, ça peut être un voyage en Flandre, se rendre régulièrement en Flandre et essayer de... Mon arrière-grand-père, Octave, était ministre et aviateur. Il avait choisi les lettres Z, U, T, ZUT, pour matricule d'un de ses coucous. J'en récupère les lisses chez mon oncle. Voilà. Ok. Tu vois ce que c'est, hein? Oui. C'est une grosse pièce, hein? Et il faut que je prenne le petit bout qui Là, tu veux qui le manque, petit bout pour oui. réparer. Oui. Allez, Ça, sinon... voilà. On va le recoller alors, tu vois, Ah oui? il était ici, comme ça. D'accord. Voilà. Ok.
c'est parfait. Et avec le moteur, Oui. ça fera... Qu'est-ce que tu vas faire avec ce moteur-là? Je te Oui, souhaite on va voir. bonne chance. Voilà ton moteur complet. Attention, c'est lui. Celle-là de pied, c'est plus joli. Ok. De pied. Voilà, comme ça. Comme c'est ça? bon. Oui, c'est bon. Comme ça. Voilà. Mon père vendait du matériel de transmission. Des courroies, des poulies, des roulements à billes. Le magasin qu'il a créé existe Comme toujours. Ça, c'est bien. Oui. Oui, oui, ça... Ok, Voilà. d'accord. Et puis on met l'axe On met ça là-dessus. sur l'axe, oui, du moteur et de la machine. Ah, ah. Et ça tourne... Et ça tourne. Ok. Non, dans l'autre sens, la main. Voilà. Et puis bon, ton engin, ça doit être avec un... À l'époque, non, c'est au milieu, hein. Ce qu'on appelait le manche à balai, là. C'est entre les jambes. Et Il ne c'est me à manque deux qu'un mains. costume, celui d'Octave que me prête ma tante pour prendre les commandes de mon engin volant et retourner vers ma Flandre intérieure. Je décide de le baptiser le Super Truc Zut. Voilà. Dikke banana, madame. Doe banana. 2 stuk madame, 3 euro. Wacht, hè. Ik wil graag 5 van Hier met dat door de camera. spinaboom. Ja? Ja? Juwelier, ja. Kletjes, het is hier te doen. Look. Ah, hier. Nee, Ga bij de spinaboom. Spinaboom. Sperzieboom. Sperzieboom, ja. Un de mes souvenirs les plus anciens est celui d'une chanson qui accompagnait invariablement mon nom. Dirks, D-I-E-R-C-K-X, D-I-E-R-C-K-X, appelait mon père. Plus tard, je me suis mise moi aussi à répéter la petite chanson. Incantation rituelle pour éviter l'écorchement du patronyme. Dirks, D-I-E-R-C-K-X, D-I-E-R-C-K-X. Ici, à Anvers, je sais qu'on ne me demandera pas 3 fois d'en répéter l'orthographe. Et cela suffit pour me donner l'impression d'être arrivée dans la contrée mystérieuse dont j'ai toujours pressenti l'écho dans ces 7 lettres. Et Dirks. Ja. C'est quoi ça, ça ici? De D jusqu'au G. Ja. 1843 jusqu'au 1850. Vous avez une grande famille. Alles in Antwerpen. Je vois ici Dirks, Petrus, Josephus, Ja, Eugenius. ja, dat is hij. 7 mai 1850. Ja. Donc ça c'est correct. Et ça c'est aussi correct. Ik wil zien de beroepswet de Ja, dan moet je vader. zelf, ze heeft in een boek, hè, die man. Behanger. Tapissier. Tapissier. Oui. Tapissier. Ja. Je loge chez Pitéanique. Il y a souvent du monde à la maison, comme le voisin qui lui aussi s'appelle Dirks. Jij hebt dezelfde naam dan ik? Dirks. Kijk Ja. eens aan. En weet je, jij familie is hier van Antwerpen? Ik denk het. En denk je dat jij bent een neef van mij? Nee. Er zijn Ik heb het beloofd om het eens op te zoeken, maar ik heb het niet gedaan. Maar ik weet het niet. Ik denk dat niet. Ik denk het niet. Ah. Misschien wel, maar er zijn er heel veel. En Hè. jij weet iets, zijn voorouders? Zijn jij voorouders? Mijn voorouders, ja, wat is dat nu? Ja, weet je wat doen jij voorouders? Ik begrijp het niet zo goed. Sorry. Weet wat jij voorouders... Ken je?
Kent je ze? Non, faisait. Ah, ze deden. Wat ze deden. Nee. Nee? Nee. Weet je niets over Ik denk dat dat boeren waren of zo, denk ik. Ik weet het niet. Ja, dat zou... Boeren? Dat zou wel kunnen, ja. Dat zeggen ze weer. Mijn grootvader was een commissaris. Politiecommissaris. Jij grootvader. En jij vader van jij grootvader? Dat weet ik niet. Jij Geen weet niet. idee. Ja, dus dan moeten we dat eens allemaal aan de bomma vragen. Hè? Die weet dat nog Het is helemaal. al lang geleden dat ik nog eens gezien heb. Dus, Dat is de andere mama, hè? dat is van mijn vaderskant. Die Ja. heeft Dirks en ik heb er eigenlijk niet zoveel contact mee. Ah, is Dirks? Is Ja. niet Dirks? Dirks, D-I-E-R-C-K-X. Ja, zoals ik. Is dezelfde. Misschien zijn de broer en zuster. Hey. Ja, goedemiddag allemaal. Ik ben jullie leraar Wim. En ik wens jullie allemaal welkom in de klas. En ik hoop dat wij een goede tijd zullen hebben samen. Misschien gaan we beginnen met een kleine voorstellingsronde. Ik stel me voor. Ik zeg wie ik ben, uit welk land ik kom, hoe lang ik al in België woon. En dan doen jullie hetzelfde, oké? Goed, ik ben Wim. Ik heet Sharif. Ik ben Sharif. Ik kom uit Ethiopië. En ik woon hier sinds 2006. Ik ben Tatjana. Ik kom uit Litouwen. Ik woon in België al vier jaar. Ik ben Kamara Aissata. Ik kom uit Guinea en ik woon al 3 jaar in België. Ik ben Fatma. Ik kom uit Turkije. Ik woon in België al 3,5 jaar. Dankjewel, Fatma. Ja. En mevrouw? Mijn naam is Isabel Dirks en ik kom van België. En ik ben in België sinds 42 jaar. Beginnen, begonnen. Bijten, beet, gebeten. Bijten, beet, gebeten. Breken, brak, gebroken. Breken, brak, gebroken. Buigen, boog, gebogen. Buigen, boog, gebogen. Werpen, wierp, geworpen. Werpen, wierp, geworpen. Weten, wist, geweten. Weten, wist, geweten. Winnen, won, gewonnen. Winnen, won, gewonnen. Voilà, Isabel, we gaan vandaag frietjes maken. Hè? We hebben dat al eens gedaan. Maar we gaan dan nu eens proberen te begrijpen wat er gebeurt. We hebben dus de aardappelen geschild. On a épluché les pommes de terre. Et on va les mettre dans l'huile qui a 170 degrés. Et pas 115 degrés comme indiqué ici parce qu'il y a beaucoup d'eau dans les pommes de terre. In Nederlands. Er is veel water in de aardappelen en als die in het vet komen, in dat hete vet komen, koelt dat onmiddellijk enkele graden af. Rundvlees neemt, is dat iets dradiger, iets peziger. Ja, ik vind dat. En dit is een zachtere vleessoort die ervoor zorgt dat in de stoofbereiding dat vlees ook enorm mals wordt. En is een Vlaamse bereiding. Dit is een echte Vlaamse bereiding. Omdat in Brussel we doen dat ook. Je doet dat in Brussel. Ik kan me voorstellen. Ik eet ook carbonade in Brussel. Maar dat zijn niet de Vlaamse. Want wacht, nu komen de geheimen. Het vlees aanbakken, geen probleem. Iedereen kan dat. Maar dan komt het grote geheim. Als het vlees aangebakken is, hoe gaan we het stoven? Wij hebben een Vlaamse bieren, donkere bieren. We hebben hier een donker, dat is een tafelbier. Het is een beetje gezoet. En dat zorgt voor een zeer gezoete, maar zeer indringende smaak. Je kunt het sterker maken met een befaamd Vlaams donker bier. We gaan er een beetje van bij doen, omdat het is een bitter bier. En dat zorgt voor de bittere toon. Jongen, mee. Dan. Le pot. Je loge à présent chez Martel et Marnix. Et maintenant, on laisse ça cuire pour 2 heures. Marnix fait les meilleures frites du monde.
lief naar mij kijken. Op die foto kijkt hij nog lief naar mij. Ils se connaissent depuis qu'ils ont 15 ans. Maar dan stak er scheel op. Babbelen, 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 babbelen. J'expérimente avec Martel une nouvelle méthode d'apprentissage très efficace. Babbelen, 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 babbelen. Kunt u me iets zeggen in de dronken dialect? Kak, een tweedaker. Kak, een tweedaker. Dat is in de oorlog een vlieger die in de lucht hing. En als de benzine of de kerosine op was, dan viel die naar beneden. Dat was een tweedekker. Kak, een tweedekker. Dat mijn moeder zong aan haar wasstop, hè. Dat was altijd van... Meekatoen komt morgen om, we zullen een pintje drinken. Meekatoen komt morgen om, we zullen een pintje doen. Hoe dat het dan verder gaat, weet ik niet. Maar dat was werkelijk plat Antwerps. Hè. En dat was terwijl dat mijn moeder om het kussen was, om het schuren of om het wassen. Dan zong ze van die liedjes. Ah ja, is mooi. Tarararam, tarapparapapara. Maar dat waren dan ook nog fantastische goeie woorden, maar ik kan het niet meer zeggen. Nee. Wat is uw naam? Mijn naam is Norma. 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 Ik ben Isabel, aangenaam. Ik ben Marlies. Marlies, aangenaam. En een Antwerpenaar vraagt aan een andere Antwerpenaar, est dat la mooi? En het antwoord is, ja, dat la metoi, est dat la moyen. Wat wil dat? Het wil zeggen, eet dat lam hooi. Ja, dat lam eet hooi, als dat lam hooi heeft. Est dat la mooi? Ja, dat la metoi, est dat la moyen. Dat is in de familie. Mijn grootvader is hier begonnen in 1924. Ah ja. En daarvoor was het ook café. En het oudste dat we terug hebben kunnen vinden was 1832. En daarvoor was het ook al café. Ah, zo. Omdat mijn familie was van Antwerpen. Van waar? Van Leijstraat. De Leijstraat. Ja. Oh, chique buurt, hè? Chique buurt, hè? Veel geld. Ja, was meubelmaker. Meubelmaker. Ja, ze hadden een winkel, maar vroeger ze waren een schrijnwerker. Een schrijnwerker, ja? Schrijnwerker en daarna ze worden rijker. Ja, tuurlijk. Ja. En dan zijn ze, van waar bent u? Ik ben in Brussel geboren, ik ben van Brussel. Van Brussel? Ja. Okay. Perfect, hè? Je doet goed je best. Perfect, dank u. Dans le temps, j'ai rencontré un type qui prétendait, qui disait que pour bien parler une langue, ça aide énormément à manger, à boire des choses qui poussent sur la terre de cette région dont on veut parler la langue. Parce que selon lui, les sons de cette langue sont formés selon la terre, selon la composition du terre. Et quand on mange des trucs qui étaient dans cette terre-là, ça a pris un peu les ondes du territoire. Er zijn voordelen geweest aan het feit dat Vlaanderen zo lang heeft moeten wachten op een algemene taal. De dialecten hebben langer overleefd en daardoor hebben wij als Vlamingen eigenlijk altijd wel zin gehad om niet al te veel taalregels toe te passen. Dus de taal in Vlaanderen heeft nooit in een corset gezeten.
wat meer het geval is met het Frans van de Académie Française enzovoort. Wij hebben dat soort van academie hebben wij niet. En dat geeft natuurlijk aan ons taalgebruik een zekere spontaniteit. Maar ik weet niet hoe de evolutie zal gebeuren als de dialecten weg zijn. Hè. Dus tot nog toe, ik zie veel voordelen in de aanwezigheid van dialecten. En nu spreek ik niet als folklorist. Hè. Ik heb niet zo'n mouchoir, een rouge avec le point blanc. Voilà, le point blanc. Hè. Dus zeker niet. Maar er zijn zoveel voordelen aan het hebben van een dialect naast een algemene taal, dat het jammer is dat we dat weggooien. Ik ga overal, chez la barbe d'un missionnaire, ik ga overal prediken, prêcher. Is dat in Frans? Oui, prêcher. Om te zeggen, alsjeblieft, leer je kinderen ons dialect. Het is een rijkdom, een richesse, sans pareil. Maar men doet het niet meer. Want dialect is nu eenmaal het etiket gekregen van taal van verliezers, losers. Zoals het Frans in de 16e, 17e, 18e eeuw vooral het etiket kreeg van de taal van de winners. De prestigetaal in Europa. Waardoor Brussel uiteindelijk helemaal verfranst geraakt is. Niet helemaal natuurlijk, maar voor een stuk verfranst is. Het eerste wat onze Vlaamse, mag ik het zeggen? Wat onze Vlaamse migranten die naar Brussel gingen wonen, het eerste wat ze deden was zich aanpassen, s'adapter à la langue française. Dat is uw verhaal, hè? Ja, is het verhaal van mijn familie. Ik heb daar veel begrip voor, maar men heeft ergens historisch bekeken. Niet individueel, maar historisch is dat een fout geweest natuurlijk. Hè?